Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goed, dames en heren kijkers, Kulturu TV Internationale van harte goedendag. Ik ben Raap Engel, maar dat wist u al. En ik sta hier op het terrein van de Nationale Assemblée met een jonge parlementariër in de Nationale Assemblée. Deze parlementariër is lid van de politieke partij NDP. Heeft de afgelopen periode, de afgelopen 10 jaar, heeft hij ontzettend hard aan de weg getimmerd. U heeft kennis met hem gemaakt via Kulturu TV. Wanneer hij zijn mening gaf en zijn bedoeling en de richting die hij wilde dat zijn politieke partij moest volgen bij een overwinning. Het is in eerste instantie niet gelukt, in tweede instantie dan wel. En nu is hij inderdaad volksvertegenwoordiger. Ze vaste, want hij is gelovig. En toch heeft hij even 5 minuten voor ons vrijgemaakt. En dat stellen we zeer op prijs. We hebben het over de heer Aziz Salarbaks. Ja. Meneer Aziz Salarbaks, goedendag. Hoe gaat het met u persoonlijk? Naar omstandigheden goed. Ja. Hoe gaat het met u? Ja, fijn, dank u wel. Meneer Aziz Salarbaks, er gebeurt veel in het land op dit moment. We weten dat de president van het land, mevrouw Jennifer Geerling-Simons, van zich laat horen. Mensen worden de wacht aangezegd omdat zaken onderzocht moeten worden. Vooral de directeuren op dit moment. Hoe komt dat nieuws over binnen de Nationale Assemblée? Dus we hebben zo strakjes een vergadering waar we dus ruim geïnformeerd zullen worden als DNA door de minister of door de regering althans over de gang van zaken. Maar natuurlijk ben ik heel erg blij dat de president gelijk heeft gehandeld en direct een streep heeft getrokken van tot hier en niet verder jongens, jullie moeten je terugtrekken. Want wat we hebben gezien in de afgelopen 5 jaar is dat voor bijvoorbeeld zo'n geval of zulke gevallen dat we dan een commissie zouden zien. Ik heb een commissie, de president zou zeggen, de voormalige president zou bijvoorbeeld zeggen, ik heb een commissie benoemd en ik wacht het onderzoek af. En dat zou hem zijn, doofpot. Het was een hele constructie om gewoon alles in een doofpot te stoppen. Maar gelukkig hebben we dat nu niet. De president heeft direct een lijn getrokken. En we kijken uit wat de regering straks zegt in de Nationale Assemblée. Ja, deze president die had het aanvankelijk eerst rustig aan gedaan. En meneer Adien, mogen wij u even... dat we samen doen. Dat vind ik ook fijn. Ja. Dan ga ik u dezelfde vraag stellen die ik aan meneer Aziz... Nou, dat bij Kulturu TV mag dat. U bent... u weet dat de camera van u houdt. Ja. Niet alleen het volk houdt van u. Ook mijn camera houdt van u. Dank u vriendelijk. Dank u. Ik ook van u. Meneer Adien, net wat ik aan meneer Aziz gevraagd heb daarnet. Direct met de deur in huis vallen. Uw president, mevrouw Jennifer Geerling-Simons, die heel erg rustig is begonnen en gezegd heeft tijdens de campagne en tijdens haar inauguratie en ook tijdens haar start: wij gaan geen heksenjacht, wij gaan niet achter mensen aanrennen om mensen op te sluiten. Dat is niet primair. 7 maanden later zegt ze: genoeg is genoeg. Ze neemt maatregelen en mensen worden de wacht aangezegd die een scheve schaats rijden. Wat vindt u daarvan? Wat vindt de Nationale Assemblée daarvan? Nou, er zijn 2 verschillende dingen toch? Een heksenjacht is dat je onterecht achter mensen aan zit. Wat met u gebeurd is... Bijvoorbeeld, toch? Een goed voorbeeld. Maar hier, als er feiten en omstandigheden zijn die tonen dat er onrechtmatigheden, eerbare zaken zijn gebeurd, dan moet er gehandeld worden. Dan ga je van de president alleen kunnen verwachten dat ze handelt. Ja, u mag wetten, samen met de heer Aziz, maar u bent dan de baas, de voorzitter van de Nationale Assemblée. Meneer Adien, ook bij Grassalco hebben we mensen scheve schaatsen zien rijden. Echter, er is niet zo... Kijk, we moeten 1 ding doen. Laat me dit zeggen. Gaat u gang. Wij gaan proactief werken. We zijn in een conceptfase. We hebben een mooi stuk Good Governance Code. Goed bestuur. Dat gaat heel strakke normen leggen op parastatale, op instituten zelf van de overheid.
die zich aan een code moeten houden. Er komt openbaarheid van bestuur, er is heel veel nieuw inzicht, dat komt ook doorgevoerd. Er gaat waarschijnlijk een meer normgerichte, hoe we kennen in andere landen, norm vanuit president, lonen, salaris en dat soort dingen. Die structuur moet ook komen. Oké. En wij gaan ook richting, ik zei het net ook daar, enquêterecht. Mooi. Dat gaat de regering veel meer inzicht en bescherming geven. Het parlement heeft een controlerende en een corrigerende taak. Uiteindelijk gaat de gemeenschap bij ons komen en zeggen, je corrigeert niet, controleert niet. Het enquêterecht gaat straks de mogelijkheid aan het parlement geven om rechtstreeks naar instituten te gaan en te zeggen, net als wat je hoorsessies hebt bij het Senaat en de VS. Ja. Als nou een parastataal of een particulier bedrijf opgeroepen wordt, wordt die ballotage. Dwars er doorheen, financiële rapporten, vraagstelling en dan aan de hand van die conclusies weet de president dat ze moet handelen. Begrijpt u dus dat gaat de president veel meer helpen in plaats van naderhand iets te horen. Gaat de proactief president te veel geven. meer tools geven. Tools geven. Zeg voorzitter en meneer Aziz, maar is de Nationale Assemblée, is het land, zijn we er klaar voor? Duurt het 10 jaar, 15 jaar wat u nu zegt of Nee, wordt het nu geïmplementeerd? al 3 maanden in de maak. Openbaarheid bestuur was er al toen in het... Mag geen controle? Nee, openbaar is de wet. De wet moet nog nu doorgevoerd worden door de commissie van rapporteurs. Dank u wel. Normzaken zijn er, maar reglement van orde zijn we ook al bijna 6 maanden bezig. Dus ik heb al in het begin van mijn termijn toen ik kwam, heb ik gezegd, er komt een nieuw reglement van orde. Ja. Dus alles is in de pipeline. En als die eenmaal komt, ja, dan moeten de mensen ready zijn om totale openheid te geven. Ja. Is goed? Natuurlijk is het goed. Ik ga u niet langer ophouden. Natuurlijk gaat u de vergadering starten. Ik wil u bedanken namens al de kijkers van Cultuur TV Internationaal. Eén laatste vraag wil ik wel aan u stellen voordat u wegloopt. Natuurlijk heb ik het al aangegeven. U doet het fantastisch in de Nationale Assemblée. Het is 7 maanden heel erg rustig geweest. Nu is het tumult een beetje in de Nationale Assemblée. Vooral met betrekking van de salarissen. Die toch wel een beetje, vindt het volk, hoog zijn. En niet u. Uw regering heeft daarvoor gezorgd, de regering daarvoor. Maar u kunt er wel wat aan doen. Kijk, het is belangrijk als er een wet gemaakt is dat de wet eerst uitgevoerd wordt. Anders kunnen we stoppen. Dus er is een wet gemaakt inderdaad door een vorige regering. Wij voeren het uit. Maar de gemeenschap zegt terecht, luister. Daar staatsmachten en lonen gaan uit hun voegen. Ja. U mag weten, ik heb al een goed contact gehad met het Hof, met de hofpresident. En het Hof zelf heeft gezegd van de rechterlijke macht. Wij hebben ook een idee hoe we het kunnen rationaliseren. Wij willen de zaak ook wat veranderen. En men heeft er een schrijven naar me gericht en heel wat opties aangeboden. Hoe zij denken eraan te werken. Wij zelf hebben ook gezien dat 2 leden, Pawiro Reggio en Atompai, hebben iets ingediend. Ja. Dat is het recht van een lid grondwettelijk om te zeggen, ik dien in, want ik wil corrigeren, ik wil controleren. Dus straks ga ik die 2 zaken wil ik op dit moment niet vermengen. We hebben een zaak, inrichting rechterlijke macht. We hebben een zaak over de lonen salarissen. Beide zijn belangrijk. Okay. En de begroting is er ook nog tussen. Dus het wordt een heel hectisch agenda. Maar we gaan in goed gemeen overleg met de rechterlijke macht dit zaakje ook aanpakken. Daar Dank u heb ik wel. vertrouwen. We houden de vinger aan de pols en we mogen u daarover aanspreken in de toekomst. Altijd. We zijn openbaar en publieke functionarissen. U bent het volk, dus u kunt het altijd aanspreken. Ik ben net u. Dank u wel. Dank u. Meneer Aziz, uw voorzitter heeft net duidelijk aangegeven welke richting jullie opgaan. Mijn slotvraag aan u, want u moet achter hem aan rennen. Mijn slotvraag aan u is dat de Nationale Assemblée, u maakt wetten. De politie is recentelijk een beetje in opspraak vanwege de manier waarop ze met arrestanten omgaan. Uw minister heeft gezegd, ja, als iemand je moeder slaat en je dochter verkracht, dan weet ik veel, ga je hem nog vragen, wanneer wilt u alsjeblieft in die auto stappen? Je gaat hem aanpakken, maar bent u eens met de manier van de aanpak? Ja. Dus, Een man in de boeien en dan pak je hem aan handen en voeten en dan smijt je hem in zo'n... dus natuurlijk moet je een beetje rekening houden dat je met mensen te maken hebt. Al hoe slecht de persoon ook heeft gehandeld. Jij moet je niet op dat niveau gaan begeven, toch? Maar we praten in de meeste gevallen over mensen die echt
heftige zaken hebben gedaan. Ja, begrijp je. Ja. Maar kon ik een oma voor 85 jaar, die gaan maar een keer, je begrijp je. Gaan we niet lachen met die man. Dus eigenlijk kan ik me een beetje terugvinden in wat de minister zegt. Maar dan zeg ik in een bepaalde mate van, weet je, doe het een beetje rustig aan. Dat zou ik zeggen. Een beetje rustig aan. Ja. Goed, eigenlijk ben ik bijna door mijn vragen heen. Was het niet dat ik tot slot nog wil vragen wat u vindt, laatste vraag, van het niveau in de Nationale Assemblée op dit moment? Zo, we hebben scherpe jongens nu in de Nationale Assemblée. Hier heb je nu op dit moment geen verlengstuk van de regering. Kijk bijvoorbeeld, de vergadering die we straks hebben, is geïnitieerd eigenlijk door 2 van de coalitieleden. Dit is ongekend in de afgelopen 5 jaar. Dus je kan duidelijk zien dat we nu een assemblee hebben, een coalitie vooral hebben, die geen verlengstuk is van de regering. Wanneer er zaken scheef gaan, dan grijpen we gelijk in. Ik ga u bedanken namens alle kijkers en luisteraars van Cultura TV en ik wens u natuurlijk heel veel succes toe bij de vergaderingen en bij het maken van wetten. Dank u wel. Yes, fijn u te zien. Genoeglijk. Yes. Dag. Aldus Aziz Asal Banks, lid van onze Nationale Assemblée, de zogenaamde Tweede Kamer, zeg maar. En hij is natuurlijk van de politieke partij NDP. U heeft de voorzitter gehoord, men is on track en wetten worden geïmplementeerd en uitgevoerd, zegt hij. En de Nationale Assemblée is aan het werk. Wij als publiek kijken natuurlijk met argusogen naar de verrichtingen en ontwikkelingen van de Nationale Assemblée. Cultura TV zorgt ervoor dat we op zaken letten en deze zaken u brengen. Voor nu bedankt en voor uw aandacht. En ik heb de voorzitter van de VHP heb ik voorbij zien lopen. Die is naar collega Gail Eijk toegelopen. En zij is met hem in gesprek. En we hopen dat we hem zo meteen ook wel een paar vragen kunnen stellen. Voor nu, dank u wel en tot zo meteen weer bij u in de huiskamer. Gail heeft niet op me gewacht. Als die niet goed zijn, dan moet het worden aangepakt. En ze verwachten in ieder geval van hun volksvertegenwoordiger dat wij een voortouw nemen om het hier in het parlement aan te halen. Dus ik zie niets gevoeligs aan. Ja, wat vindt u als u kijkt naar die hele kwestie? En ik weet het is al rustig bij de melkcentrale, maar het personeel heeft daar de productie stilgelegd. Want ze hielden de handen boven het hoofd van de directieleden. Ondanks de situatie die we voorgeschoteld hebben gekregen. Hoe kijkt u daarnaar? Ja, ik zou niet zeggen dat ze hielden van de directie. Ik ben zelf daar naartoe geweest als voorzitter vaste commissie LVP. En ik heb met ze gesproken en ik heb hun gevoelens kunnen aanhoren. Bij hun gaat het niet om hand boven het hoofd houden. Wat ze zeggen is, check nou, die directeur, wat er allemaal is gebeurd en dergelijke. Hij had het anders kunnen aanpakken. Dat begrepen ze ook. Ze begrijpen dat dat het meer een ethische kwestie is. En gezien het imago van hun bedrijf, waarvan ze komen, willen ze toch wel niet meegesleurd worden in dat imago-ding dat nu speelt. Daarna zeggen ze, maar let's be honest. De directeur heeft een geweldige job volgens hun gedaan bij Melkcentrale. En ik hoorde een van de personen aangeven van, hij heeft 25 jaar gewerkt bij Melkcentrale en het is pas deze afgelopen periode dat hij echt gemotiveerd aan het werk komt. En we moeten de directeur dat wel meegeven. Hij heeft gedaan wat hij kon doen. Het bedrijf is uit de rode, laat me niet zeggen uit de rode cijfer, maar financieel gaat het veel beter met het bedrijf. Die ontwikkeling zie je daar. Rust in het bedrijf is er. En het personeel vindt dat het een goede directeur is. Iemand met human skills. Iemand die ze betrekt bij die ontwikkeling. Dus op basis daarvan vinden ze van, hey,
Koji Amawa een tweede kans. Dat is wat ze vragen. Hij heeft een fout begaan, weliswaar niet in melkcentrale, maar daarbuiten. Maar hij is nog steeds het gezicht. Dus ze zeggen, president, geef hem nog een kans. Ze zijn zelf voor zover gegaan om een voorstel te doen om die directeur 3 maanden op schorsing te geven zonder betaling. Zodat hij ervaart dat datgene wat hij gedaan heeft op dat gebied niet goed is. En dat hij de nodige begeleiding krijgt. Maar dat zijn hun voorstellen. En ze hebben mij gevraagd als volksvertegenwoordiger, voorzitter vaste commissie, om met de president te praten. Om ze tenminste te ontvangen, zodat zij zelf hun case kunnen maken bij de president. Waarom zij vinden dat hij zou moeten aanblijven, maar ook tegelijkertijd waarom hij, welke modellen zij zelf als personeel hebben bedacht om ervoor te zorgen dat hij niet meer in de fout zou kunnen gaan. Zij beroepen zich op het standpunt, hij heeft niet gestolen van melkcentrale, hij heeft een goed beleid daar gevoerd en noem maar op, allemaal dingen. Als volksvertegenwoordiger moet je het volk aanhoren. En ze hebben me iets gevraagd, ik ga doorkanaliseren, maar uiteindelijk is het de staatshoofd op basis van haar beleid wat voor besluit ze gaat nemen. Echter zeg ik ook, er moet een moment aanbreken in Suriname waarbij we radicaal kappen met zaken waarvan we zeggen dat ze ethisch niet in elkaar zitten. Niet alles hoeft strafrechtelijk te zijn, waarbij je zegt van aman voerwansani. Maar soms is de intentie ook voldoende om maatregelen te treffen. Maar nogmaals, ik vind het jammer, want het is echt een van de bedrijven. Ik heb meerdere malen hier in DNA mijn mond opengemaakt om melkcentrale als voorbeeld te nemen van hoe het wel kan bij een paracetaalbedrijf, waar het wel goed kan draaien als je management goed in elkaar zit. Dus dit doet wel, het doet me wel wat om te zien dat op een dood eenvoudige manier iemand in de fout zou zijn gegaan. Maar nogmaals, ik zit niet in die positie en dat ga ik ook niet doen. Maar als volksvertegenwoordiger moet ik luisteren naar het volk. En ze hebben een verzoek bij mij gedeponeerd en dat ga ik dan doorkanaliseren naar die overheid. En dan is het des overheids wat er gebeurt. Ja. Maar, volgende vraag is, uw coalitiepartner assembleeleden van de NPS, die hebben een wijziging wetsvoorstel ingediend. En dat heeft allemaal betrekking op de salariëring van de rechterlijke macht. Ook van u. En hoe kijkt u ernaar? Gaat u ze ondersteunen? nogmaals, dat heeft te maken met die salariëring. Ja, maar als u me gevolgd hebt die afgelopen zittingsperiode, ben ik altijd er tegen geweest. Ik heb altijd gezegd, dit gaan we niet doen en dergelijke. Ik heb er tegen gestemd. Duidelijke richting. En er waren twee dingen. Ja, ik geloof wel dat je zaken moet synchroniseren. Maar als je het synchroniseert, synchroniseer het goed. Dat is 1. 2, ik heb ook gezegd, de timing om het door te voeren is niet correct. Omdat die samenleving gebukt gaat onder een bepaalde economische achteruitgang toen. Bij die regering Santokki. Dus hoe dan? Hoezo ga je dan jouw tegemoetkoming, jouw salaris of hoe je het wil noemen, verder optrekken? En niet verder optrekken met 10%, maar we hoeven niet eens erover te praten. We weten wat het is. Echter zeg ik, wanneer je dat doet en die discussie along the way tijdens die behandeling heeft zich voornamelijk gefocust op dat van de DNA-leden. En hoogwaarschijnlijk, ik zal niet zeggen dat het bewust is, maar dat is waar we ons allemaal op hebben gefocust. Ook die samenleving en grote delen van de deskundigen in die samenleving die nu plotseling... Kijk, die samenleving in zijn geheel moet je met rust laten, want ze hebben ons daar gezet om ervoor te zorgen dat wetten goed zijn. Maar diezelfde deskundigen die nu schreeuwen, hebben die wetten ook gehad. Hebben die wetten ook gezien. Maar ze hebben niets gezegd, ze hebben hun inbreng niet gegeven. Maar we gaan geen schuldvraagstuk leggen. Maar ik vind het goed dat de NPS het heeft gedaan.
Laten we daarna kijken. Laten we dat in lijn brengen met wat die samenleving van ons verwacht. En dan gaan we dat doen. Ze gaan mijn ondersteuning vinden. Ik vind het jammer, moet ik wel voorop zeggen, ik vind het jammer dat men ervoor gekozen heeft om in coalitieverband het zo in te dienen. Je zou juist denken in coalitieverband dat we bij elkaar komen voor een bredere draagvlak. Maar ja, ik weet niet als het gaat om populistisch of whatever, maar dat laat ik voor wat het is. Maar ik had verwacht dat in breed coalitieverband wij dit hadden moeten dragen. En voor die samenleving dit hadden moeten doen. Maar no sweat, het is al ingediend. Laten we als 51 DNA-leden serieus ernaar kijken. En datgene doen wat die samenleving van ons verwacht. Bovendien, laat me dit meteen zeggen. En laat me dit duidelijk zeggen. We hebben hier wetten ingediend waar ik een van de initiatiefnemers ben, met betrekking tot die herstructurering van de rechterlijke macht. En dat van het Openbaar Ministerie is ter sprake gekomen. En je kent die discussie in die samenleving. Maar luister en begrijp wat ik nu ga zeggen. Weet u hoe een wet tot stand komt? Een wet komt tot stand door, zeg het nou, een initiatiefwet, waarbij het hier wordt ingediend. Het parlement benoemt een commissie. En een commissie gaat daarna stakeholders horen. Dat betekent alle stakeholders krijgen die wet in handen. Dat betekent dat het Openbaar Ministerie die wet in handen gekregen heeft. De rechterlijke macht heeft die wet in handen gekregen. Wilt u mij zeggen, wanneer het gaat om salariering, dat niemand dat gezien heeft, dat het zo zou uitwerken vanuit de rechterlijke macht? Daar heb ik niet over wij. Als DNA-leden hadden we het ook moeten zien. Toch? Maar wilt u me zeggen dat de mensen die juist ervoor moeten zorgen dat recht gezegevierd wordt, dat zij het niet hadden gezien? En waarbij juist binnen die rechterlijke macht je verwacht dat een hoge mate van moraal en een hoge mate van ethisch handelen aanwezig zou moeten zijn. Hiermee zeg ik niet dat, laat me voorzichtig zijn. Nee, wat voor voorzichtig? Laat me niet voorzichtig zijn. Hiermee zegt het ook veel van die rechterlijke macht. We moeten kritisch zijn naar ze toe en zij moeten ook kritisch naar zichzelf toe zijn. En dat is wat we juist niet willen. Wanneer je bijvoorbeeld een college van PG zou hebben, zou je daar binnen een discussie kunnen hebben waarbij het anders zou kunnen uitpakken. Maar wat we niet moeten hebben is struisvogels met elkaar spelen. Zodra het gaat om een wet waarbij je salaris en je tegemoetkoming wordt vastgelegd, ieder op wie het betrekking heeft, gaat je rekensom maken en weten precies vooraf wat dit zou betekenen voor. Dus je wil me zeggen dat de PG en het Openbaar Ministerie en leden van het Openbaar Ministerie niet wisten, voordat die wet hier afgehamerd werd, dat ze zoveel zouden verdienen? Ze wisten het toch, anders vraag je je af hoe dan. Los daarvan zijn er ook geluiden. En laat me niet zeggen geluiden, want we gaan niet als mietjes doen. We weten precies dat die voorbereiding van die wetten gemaakt zijn en voorbereid zijn samen met die instantie, de rechterlijke macht. En het is aan DNA-leden gegeven om als initiatief in te dienen. We weten dat. Dat betekent dat die hele constructie, door wie is het gemaakt? We moeten eerlijk zijn. Wanneer we praten over ethisch, de Abchima voor melkcentrale Uyagi, omdat hij ethisch niet gehandeld heeft als het zou moeten, dan moeten we serieus gaan kijken naar die rechterlijke macht, waar we juist verwachten een hoge norm, een hoge mate van moraal. Want daar juist zouden we, bij die mensen moeten we gaan om voor ons te toetsen indien er een spanningsveld ontstaat met betrekking tot wettelijke bepalingen. Ik heb ook een vraagje, Keel. Als ik even een vraagje aan meneer Ibu Joos mag stellen. U heeft net een vraag gesteld. Die hele constructie, door wie is het gemaakt? Wij als volk, journalisten, gaan ervan uit dat u de wetgever bent, de wetmaker. Dus die antwoord is door u gemaakt. Nee. Het concept, een initiatiefwet betekent dat ik als parlementariër vanuit die bevoegdheid van die grondwet, maar ook draagvlak binnen die samenleving, want daarom zit je hier. Als je iets ziet in die samenleving waarvan je vindt dat die regering niet snel genoeg
daarop inspeelt, geeft die grondwet je de ruimte om middels initiatiefwetten dat geheel te ordenen bij wet. Oké. Maar dan is het jouw product. Dan komt het vanuit jou. Maar wanneer instanties wetsproducten, concepten maken en aanbieden aan DNA-leden om het te doen alsof het vanuit hun komt en dat geheel indienen als initiatiefwet en vervolgens wordt er hier in DNA erover gedebatteerd, dan krijg je dergelijke situatie. Maar de essentie is niet eens dat. De essentie is die voorbereiding. In die voorbereidingsfase zijn dezelfde mensen die juridisch onderricht zijn, op wie het geheel betrekking heeft, dat zij eerder, en het is onwaarschijnlijk dat ze het niet weten, ze wisten het blijkbaar. Het is nogal een uitspraak, meneer Jones. Daarom zeg ik blijkbaar. Oké, gaat u. Hè? Blijkbaar in die zin, ik ben 99% zeker dat ze het weten. 1%, daar laat ik. Maar het is logisch, want ze hebben die wet gehad om het te bestuderen. Het concept hebben ze gehad om te bestuderen. Dat betekent dat van jou wordt verwacht dat je precies weet wat dat U is. raakt geagiteerd. Maar, Nee, het irriteert me, omdat je van juist die groep binnen die samenleving meer had moeten verwachten. Oké. De laatste vraag van mij, als Gail me die ruimte geeft, want ik lift mee met Gail. Dank u wel, dank u wel. U heeft in een kleine groep het initiatief genomen om het volk te bezoeken, om naar buiten te treden, mensen op te zoeken. Is dat DNA Nieuwe Stijl? Wordt het voortaan zo gedaan? Het is met lof ontvangen? Bij mij gaat het niet om DNA, bij mij gaat het om, als volksvertegenwoordiger hebben we een bepaalde verantwoordelijkheid. En als je met die samenleving in contact wil staan om te weten wat de problemen zijn, dan moet jij naar die samenleving toe gaan. Mooi. Dat wat je hebt gemist, zal die samenleving naar jou toe komen. Maar in eerste instantie moet jij naar die samenleving. En ik weet het, laat me je dit zeggen. Alles wat ik nu heb gezegd over de rechtelijke macht en dergelijke, wie me begrijpt, zal me begrijpen. En grote delen van die samenleving begrijpt het. Maar bet your life, Gail, je mag je reacties checken. Er zijn mensen die worden ingezet om die personen die in staat zijn en die bereid zijn daadwerkelijk stevig kritiek te leveren tegen datgene wat niet goed gaat, ga je commentaren lezen. Je gaat zien dat die trollen, ik noem ze trollen omdat ze mensen zijn met fake accounts en dergelijke, een heleboel gaan vertellen. En willen doen aan karaktermoord. But I don't care. Ik ben hier niet om hun te dienen. Ik ben hier om die samenleving te dienen. Om vanuit die positie waarin die samenleving me zet, mee te helpen aan een beter Suriname. Waarbij diezelfde mensen die kritiek gaan willen leveren en niet eerlijk willen zijn en willen bagatelliseren datgene wat ik naar voren heb gebracht. Doe je ding. Ik blijf mijn ding doen. Ik ben door mijn vragen heen. Gail, mag ik Gail Eijk bedanken voor deze gelegenheid om ook wat vragen te stellen aan de heer Ebi Jones. Meneer Ebi Jones, dank u vriendelijk. We blijven u met argusogen volgen, want u heeft een paar belangrijke dingen gezegd die wij graag willen vertellen. Gaat u heel snel en we blijven u volgen. Yes, thank Oké. Ebi Jones van de NDP. We hebben de schel horen gaan. Dat wil zeggen dat ze zijn van start gegaan met de openbare vergadering. We waren live via Sunweb TV. We wachten nog even voor het geval we nog iemand te spreken kunnen krijgen. Want ik probeer ook meneer Rijmen te horen, want hij is natuurlijk ook een coalitiepartner. Eigenlijk willen we ook iemand van de PL. Maar Bronto rent altijd direct naar binnen. Maar we zoeken of het nog lukt. Kijkers, u heeft het gehoord. Gail Eijk van Sunweb TV. We mochten met haar meeliften. Ze heeft de heer Ebi Jones bevraagd. En u heeft de vraag ook en de antwoorden gehoord. En u heeft ook gehoord hoe ze in ieder geval dit moment heeft afgesloten door te beloven dat ze straks weer komt met live met meneer Rijmen eventueel. En misschien ook nog Bronto. We zijn vandaag in de lift van Sunweb TV, namelijk Gail Eijk, en we rijden mee. Hopelijk krijgen we dus ook dat panoramisch beeld of dat gesprek mee. Voor nu zeg ik bedankt en tot zo.
Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen aan toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation them.